goede mensen. Maar als het boze overheerst, en dat zien we op dit moment ook weer, dan komt een dictator op. Ik hou mijn hart vast. Die, als hij zegt tegen zijn landgenoten in andere landen, u moet grote gezinnen stichten, want dan kunnen wij daar de invloed uitoefenen. Denk, waar zijn we mee bezig in dit opzicht? Hij heeft ook de grootste oorlog al aangekondigd. Hij heeft het aangekondigd? Ja, ook de grootste oorlog. Ja, heel duidelijk. En heel duidelijk. En nou ja, ik heb in Monowitz, ik was net aan het genezen van de tyfus, ik in het kamp rond en er was iets bij een beerput bij de wc's aan de hand. En omdat ik toch al tyfus had gehad en andere ziektes, zei ik, zal ik dat eventjes opknappen? Nou, natuurlijk, dus ik ben er in die beerput, heeft dat opgeknapt, ik kom eruit. Het klinkt gek, maar ik was natuurlijk nog niet helemaal schoongespoeld en zo. En iemand zegt, nou, we zetten zo'n waterslang op je wel op de spoelen. Het was zomer weer. En ik zie daar ineens een toneelstuk. Hè? Ik wil er natuurlijk heen, want ja, er was wel eens, werd er wel eens een toneelstukje opgevoerd zo nu en dan. Wat zag ik? Allemaal mensen, in eerste instantie mensen, in lange witte jurken, tot op de grond, gouden slippers, dingen op hun hoofd met lange doeken achter hun hoofd. Zag geen, nee, het zijn toch mannen, het zijn vrouwen. Daaromheen bij sommige gouden banden, die door de heen lopen, wordt tegengehouden door de SS'er. En ik vraag aan die SS'er, wat is dat? Is dat, hebben we vanavond theater? Nee, helemaal niet. Dat is de Mufti van Jeruzalem, de bescherming van Hitler, in Berlijn woont. Want als hij in Jeruzalem zou blijven wonen, wordt gearresteerd door de Engelsen. En die komt hier kijken hoe wij de Joden zich laten doodwerken. En hoe de gaskamers werken. Want hij wil, als wij de oorlog gewonnen hebben, waarop ik zit. En ik keek een beetje boos naar me. En wil hij daar in Palestina gaskamers oprichten om die, al die Joden die daar wonen te vermoorden. Ja, nee, dat is bekend. En dat is directe familie van Arafat en Abbas. Directe familie. Dus, au, au, au.